Het is Westervier. Op het Amelaan binnen de harige mosdiertjes weer aantroffen. Ja, een mosdiertje is een heel klein diertje, een millimeter, 2 millimeter groot. Maar ze komen in hele grote getallen en kunnen daarmee behoorlijk op het strand grote plekken veroorzaken met lage mosdiertjes. Maar het is een beestje dus in principe. Zoiets heb ik nog nooit eerder gezien. Nee, maar wat kunt u het beschrijven? Het lag op sommige plekken lag het wel 1,5 meter hoog. En verspreid over 300-400 meter. En tot aan het water. Vanaf het water ongeveer een 20 meter. We zijn hier wel vaker op Ameland geweest. Maar zoveel had ik nog nooit gezien. Intussen had de gemeente Ameland de meeste mosdiertjes weer oprommen. We willen met name natuurlijk onze badstranden vrij houden van de diertjes. Dus op het moment dat tussen de vlaggen van de KNRM, zoals we hier achter ons zien, er grote lagen van mosdiertjes komen, dan schuiven we die aan de kant op een plek waar we er geen last van hebben. Daar verspreiden we het ook, zodat het langzamerhand weer kan verdwijnen en weer terugwaait in de zee. En dan hebben we geen last meer van de mosdiertjes hier op het strand. En dat is voor de bezoekers wel zonhoffelijk. Voor de strandgasten zeer zeker. Want die hadden er anders last van gehad. Ja, maar dat stinkt ook wel een beetje, toch? Ja, het rook niet prettig. Ja, dat komt door die diertjes. Het is een diertje. En ja, als die op het droge komen, dan begint het te ruiken. Amelaan is het enige watereiland die het last heeft van de mosdiertjes. Maar waarom krijgt Amelaan is een groot raadsel. Vorig jaar hebben we voor het eerst dit in grotere mate gezien, ook rond deze tijd, in juli. En we weten eigenlijk niet wat de oorzaak is, waar ze vandaan komen. Dus het is echt een onderzoeksvraag van hoe kan dat nou gebeuren? Waarom nou net vorig jaar? Toen was het voor het eerst in 25 jaar dat we ze weer zagen. Dit jaar zien we ze ook weer. Dus er komt steeds meer behoefte aan meer kennis over die mosdiertjes. Waar komen ze vandaan? Waarom komen ze nu op het strand? Wat kunnen we er tegen doen? Het ministerie van LNV, heb ik begrepen, heeft een onderzoeksvraag uitgezet bij de Universiteit van Wageningen. Dus er wordt op dit moment naar gekeken, ook samen met vissers, want die hebben er ook last van. Heel veel mosdiertjes komen ook in hun netten. Om te kijken of daar meer informatie over te krijgen is.